Otterzaakkundige Adi de Jong is skrokken en oordien troch het faillissement van Aquazoo. Hij wie van het begin al belutsen bij de oprichting van de dierentuin, die in 1994 begon als otterpark. De VVV Ljouwert hoopt dat er een troststart komt, want het zou een verlies van een toeristische attractie betutten. Staatssecretaris Sharon Dijksma wil op Europees niveau oerlezen hoe soepele regels voor boeren die het Dupierre binnen tot de moezen. Dat had de staatssecretaris van de Moon in volle gear zijn. Ze praten daar met de boeren. Oer een skeervergoeding had ze zijn dat ze hier net is maar een poeder maar jild. De werknemers van V&D in de 3 noordelijke provincies dreigen naar de rechter te stappen als de directie de leensverleging van haar 6% net van tafel helpt. Juster kwamen de vakbonden en de werknemers bij elkaar. Bij de geerkomsten wien zo'n 50 werknemers aanwezig. De beeldbepalende Martini-tjerke in Frensje wordt verbouwd. Het wargel is inpakt, de tjerkenbanken binnen de hellen, grafstien binnen verpleetst en zij is de verbouwing begonnen. Tjerkentjenesten best al lang in een oorgebouw van de gemeente. Joen en vannacht staat er gewoon meer Rijn. De wind komt uit het westen en het wordt 3 graden. Morgen betekent Rijn, het wordt een gratis zon en er zit een hudde onstwarmige zuidwestenwind.